tap man is sommer daar. Alweer het toch. Hoe kan dat park? Wat is mijn lijn? Die karre trekker, die gaat zo opdraaien. Spin hem, spin hem. Daar binnenkant, kom je er terug. Die ding. Wat zeg je? Ja. Dat is voor jou. Ik pak die trok en dan als je blijft staan daar. De cola is voor mijn handen. Oké. Nou, als je weer niet vlees ziet, dan is die vlees vrij. En dan is ook wat naar mooi toe. Ja, wat is hier drinken? Ik drink, weet je niet. Oké. Weet je, ja, maar toen aan de kast staan met het kind. Ik sta nog eerst. Ik denk dat je niet kan te leggen. Ik sta nog niet aan. Jo. Ja, we gaan nog kampen zo. Wat daag mij? Ja, wat mij. Nee, je zal niet. Ga er gewoon bier krijgen. Het is waai.